Dozen en dozen vol archiefmateriaal had Skoustra na zijn dia achterlaten. Het historisch centrum in Ljout, het HCL, is nog maar krijt begonnen met het bezien en inventariseren. Skoustra die screuwen en samelen over alles. Stadstypes, gevels, stien. Nou, kist het zo gek net betinken, sporten vanzelfs. Allerhande louter onderwerpen, gebouwen, maar ook vooral personen. Venno Skoustra begon na de oorlog als journalist bij de Frieske editie van het Vrije Volk. Verder schreef hij een groot aantal boeken, vooral over Ljout en zijn bewoners, maar ook over de Alversterrentocht. Hij doet in de 84 de Alversterrentocht, de eerste Alversterrentocht, waar we hier zo'n 63, weet ik nog wel, dat Mart Smeets bellen bij de omroep, waar ik doe nog werken. En wij moeten Venno Skoustra hebben, heb je zijn adres? Want ja, Venno Skoustra, dat wie een begrip in Friesland. Hij hier het boek schreef over de Alversterrentocht, hij wie landelijk ook bekend daarom. Toch werd Venno Skoustra vooral verneemd door het kleine krantje. Een krant dat net het nijs, maar eens vooral de nostalgie en de historie van Ljout belangrijk weer. Men zag het in Leeuwarden helemaal niet zitten. Men is in Leeuwarden, ik weet niet hoe dit in andere steden van Nederland is, maar in Leeuwarden nog wel eens wat negatief, wat somber. En men zei dus hier, dat houdt hij geen 2 jaar vol, dan is hij over het oude Leeuwarden wel uitgeschreven. Nou, afijn, we zijn nog niet uitgeschreven, nog lang niet. We hebben er 25 jaar vol gemaakt en we kunnen er nog wat aan toevoegen. Voor zeldzame aanzichtkaarten en foto's van Nederlandse dorpen en steden werden toch sammelers op het heden wel honderden euro's binnen. Dat hadden de dochters van Skoustra kiezen voor het HCL als nieuwe bestemming voor de sammeling van haar huid. En het HCL is er heel wies mee. Er is van allerhande materiaal en de familie, hier ik wil een al aardig meisje komen door iets zijn van, nou, kunnen we dat net opkeepje. Maar de familie had er verkeers om door de zaak bij elkaar te horen. En dat is natuurlijk ook voor u volle mooier. Er komt mogelijk nog een uitstalling in het historisch centrum over de sammeling van Skoustra.